Het ministerie van Binnenlandse Zaken werkt er hard aan om de dienstverlening vanuit het Centraal Bureau voor Burgerzaken te decentraliseren. De afgelopen twee dagen zijn in Para en Sipaliwini de 44ste en 45ste bureaus voor burgerzaken, BVB, opengesteld. Bij deze twee kantoren kan de plaatselijke bevolking terecht voor alle diensten van het CBB. Bij de opening van het BVB-kantoor in Sipaliwini, Stoelmanseiland, zei CBB-directeur Anastasia Kanape-Pokki dat dit niet het laatste BVB-kantoor is dat geopend zal worden in het binnenland. Minister Brontës Omahadjo zegt dat de opening van dit kantoor past binnen het beleid van regering Santokki Brunswijk om de dienstverlening dichter bij de samenleving te brengen. Omdat we het nu leiden taki om Gomorrah cross brina desma. En ook toen naar Buskondre om Gomorrah cross brina desma. Tidenanga a opa fu a CBB kantoroja. Moro leki feifi dususma sabe gua foto fu meki wa simple uittreksel. Tidede a kostu dati an a besluit sa a leiden jateki a kostu dati desma jane meke moro. We hopen dat het volk zal maken gebruik voor de diensten en Makandra ook al brokken naar kwaliteit voor de dienstverlening. U lek volk en uno lek landi. En volgens mij tapu, want ik wil sabi, lek regering, we vier a pijn sa a volk en fieri. We vier a drukking sa a volk en fieri. Maar je ziet, ik ben proberen hier naar begin voor tak uno taal en dan ook zomaar. Want je tak wan taal, en taal zijn verstaan je veel moro bon voor communiceren. En van man kan je de marons vooruit naar vice-president Brunswijk wel. Waarom? Asap unuta. Asap fawe firi. Asap fawe denki. En asap fupe wekumoto fu a historia funu. Deze BVB-kantoren zijn met ondersteuning van de United Nations Development Program, UNDP, opengesteld.